In Griepskerk wordt het Nederlands kampioenschap vierleppen voor de jeugd houden. Waar we bijgelijks de opvolgers van Bart Helmholt. Een verslag van Frederik Wijma. Op het NK vierleppen van de jeugd komen bijna onder mij 12 hier in actie. En dit is Pietrix Westra, die leert voor de vereniging van Burgum en die is bijzonder op dreef. Komt hier in de voorronde al tot 4,41 meter en gaat er mij onder de leiding. Wisselend waar, soms zinnen, soms wat rein. En dan bij de jongens zoeken we Twan Kastelein en die pakt bij die categorie de leiding. Met 4 meter treien is hij de vierste in de voorronde. En dus moet het barren in de finales. En daarin treffen we een andere Friese favoriet. Bij de Famkes is Tirza Bosma een van de favorieten als Fries kampioene. Ze komt ik een hierlijn in de finale, maar net oer die afstand heen. En zij wordt tweede in de wedstrijd. Maar de verrassing bij de vrouwen wordt Pietrix Westra. Ze wint hier met 9,51 meter. En na haar titel vliegen hier bij de Famkes ontzien hier nou weer een titel. Ik dacht dat Tirza of Femke eerst zou worden. En toen sprong Sto in de finale nog een keer 9,51 meter. En dat was de allereerste. Ja, ik ben heel erg blij, ja. En dan de finale bij de jongens. En die zal heel spannend worden, want het is Rutger Haastra die het in de finale zijn beste sprong produceert. 10,31 meter, een nijpersoonrecord en de leiding in de wedstrijd. Nog 2 Hollandse concurrenten. Kenzo Hielema is de eerste. Die komt tot 10,6 meter en dat betekent in zijn geval het zilver. En de leider van de wedstrijd, Twan Kastelein, die kent er net meer doorheen. En dus gaat de titel verrassend naar Rutger Haastra van het Heidenschip. Ja, ik dacht het moet nou gebeuren, maar het is moeilijk, maar ja. Maar het gebeurde wel. Ja, het gebeurde wel.